Woensdagavond ging de gemeenteraad na jaren debatteren akkoord met de aanleg van de dorpensingel. Eerder was het de provincie Gelderland die de gemeente Nijmegen en Lingewaard, beide betrokken bij de dorpensingel, weer opriep om aan tafel te gaan. De provincie zal ook als co-financierder optreden. De dorpensingel Light is een door bewoners bedachte variant op het oude plan. Uiteindelijk heeft dit plan dus de handen van de gemeenteraadsleden op elkaar gekregen. GroenLinks stemde tegen.